Weer een stap terug naar het oude normaal. En dat betekent zonder anderhalve meter, maar met QR-code als je de horeca in wil. Dat zijn de versoepelingen die dinsdagavond waarschijnlijk gaan worden aangekondigd. Die boodschap komt bij de horeca dubbel binnen. Ik ben wel heel erg benieuwd wat er tegenover staat. Ja. Om dat stukje vrijheid te krijgen. En daar ben ik wel een beetje zenuwachtig voor. Ja. Dus we zullen zien, ja. Ja, want de kans bestaat dat je dan natuurlijk alleen maar naar binnen mag met een coronabewijs en allemaal dat soort zaken. Je moet volledig gevaccineerd zijn. Ja, dat is toch nog best wel een hele opgave om dat allemaal te checken bij de mensen, denk ik. Absoluut. En ik weet ook niet of dat mensen dat zomaar prettig gaan vinden. Nee. Ik denk een heleboel mensen niet. Dus blijven die dan weg? Dus ik denk sowieso dat het niet een prettige ontwikkeling is. Want als ik dan zeg dat volgende week de anderhalve meter vervalt, wat zegt u dan? Ja, prima toch? Ja. Ik denk dat ze de laatste week helemaal dat eigenlijk niet meer gaan aantrekken dat het anderhalve meter is. Want dan moet je hier maar eens vrijdags en zaterdags lopen ze allemaal op elkaar. En met een QR-code de horeca in? Nou, vind ik een beetje, hoeft voor mij ook niet. Zou dat tegenhouden misschien ook? Ja, een beetje wel, denk ik. Ja. Nee, ik vind het niet erg. Nee, als het werkt. Iedereen gaat maar naar binnen, maar steekt een ander aan. Ja. Maar als het werkt, vind ik het goed. Als het niet werkt en of het pakt hem niet, ja, dan vind ik het weer niks. Als ik zeg dat volgende week de anderhalve meter verdwijnt, wat zegt u dan? Zeggen wij helemaal niks. Dat gaat niet door. Nee? Nee. En waarom denkt u dat? Omdat het nog belangrijk is om anderhalve meter te houden. Kijk, er zijn mensen die laten er eigenlijk niet prikken. Maar dan moeten ze ook consequent worden als ze ziek zijn. Dan zou ook niet gelijk worden geholpen. Nee. Luister, er is 14 miljoen mensen zijn geprikt. Ja. Nou, dan moeten 14 miljoen mensen die worden afgestraft door een paar miljoen mensen die er eigenlijk niet willen prikken. Want die zeggen gewoon, het zijn leugenaars, het zijn van, nou ja, wij zijn ook geprikt, ik heb er geen last van. Nee. Daar was ik gewoon echt tegen, had gewoon niet mogen doorgaan. De concerten mogen ook niet doorgaan, wij mogen ook niet feesten. Dan mag Zandvoort wel doorgaan. Ja. Er zit toch geen verschil in. Nee. Komen ze toch bij elkaar. Als Zandvoort door mag gaan, mogen de festivals ook doorgaan. Dus wat zou je dan denken? Laat het nog even zoals het nu gaat. Want nu gaat het eigenlijk ook goed op deze manier. Kijk, heel eerlijk. Nu gaat het prima, maar nu hebben we natuurlijk gewoon terras. Ja. Dus die anderhalf meter is voor ons nu geen uitdaging. Ja. Met winter is het natuurlijk een stukje lastiger. En zou het wel heel fijn zijn als de anderhalve meter kan vervallen. Maar ja, hoe reëel dat is zonder extra maatregelen weet ik niet. Maar misschien kunnen we beter doorgaan met anderhalve meter en terrasje in het winter. Ik heb er nog niet zo over nagedacht. Maar de uitbreiding van de terrassen die gaan al een tijdje goed. Hè? Heb je er nog zicht op hoe lang je dat nog mag blijven doen? Nou, sowieso hebben we natuurlijk tot april onze terrassen. Dus dat is heel erg fijn. En de gemeente staat heel erg positief tegenover om de terrassen natuurlijk zo te houden. Tot nu toe is iedereen super blij met de terrassen. Ik krijg zoveel complimenten. Ja. Gewoon ook van toeristen. En dus wat dat betreft, ja. Ik zou niet weten waarom dat niet kan blijven.